over de tandradbaan richting Fort de Kok. Als het traject te steil werd, liet de machinist het tandrad van de locomotief zakken om het slippen tegen te gaan. Het traject met de tandradbanen liep van Padang naar Padang Panjang. Van Fort de Kok liep een traject verder naar Payakumbuh. De trein rijdt hier richting Kubu Kambril, een zijtak van het traject Fort de Kok.